Laat me denken eens. Het kan YouTuber worden! Ja. Publiek, goed publiek zijn. Een voetballer. Later wil ik een heel sterke voetballer zijn. Dus dag. Hallo! Hallo! Gek zijn! Ik wil later een soldaat worden! Mister, dat... Hallo, ik ben niet zo. La la la, la la la! Ik ben hier in de school. Ik wil later Een monster wordt roar! een heks worden. Worden een clown! Poes worden. Ik ben goed. En? Ik ben